Morgen bij VTM start een nieuwe serie uit de kast. In Nederland is die serie al een paar seizoenen op tv te zien... waarin jonge mensen bekennen dat ze homoseksueel zijn. Meisjes, jongens. En er zijn wel eens mensen zoals ik ben nu bijna 51... zou ik dat nou ook durven? Als ik 16, 17, 18 jaar was... zou ik dan durven om dan ook voor televisie te zeggen dat ik homoseksueel ben? Ik dacht... Ik ga je vertellen hoe ik het ontdekt heb dat ik homoseksueel ben. Dat was in een theatervoorstelling van Annie Schmid. Het heette Foxtrot. En ik was een jaar of, ik denk, 14, 15. En toen hoorde ik dit liedje. En ik raakte daar zo van in de war. En dat wil ik graag voor u zingen. Voordat we gaan praten over Uit de Kast. Al die 100.000 liedjes waar je mee wordt overspoeld. Songs en hits en melodietjes, die zijn nooit voor ons bedoeld. Elke slager, ieder wijsje, altijd jongen, altijd meisje. I love you en ik hou van jou, altijd man, altijd vrouw. Ieder vers en elke aria. Romeo en Julia. Want zo is het toch, mijn jongen. Nooit is er een lied gezongen over de verboden kus van Romeo en Julius. We zijn er niet aan toe. Taboe, taboe. Geen aria's, nooit aria's voor de paria's. Wrijf ons maar weg, veeg ons maar uit. Wij zijn de vlek op het schone tafellaken van de nette erotiek. Voor ons geen achtergrondmuziek, maar de stilte en de schaduw van het portiek. Liedjes klinken om ons heen, zo gewoon en zo algemeen, als confectie van C en A. Altijd Romeo, altijd Julia, daar is de liefde voor bedoeld. Romeo en Julia, en dit is wat je denkt en voelt. Sorry dat ik besta, nooit in de zon, nooit in het licht. Nooit op een feestje met ontroerde ouders. Geen serpentines versierde tent. Geen tranen en geen sentiment. Voor ons geen smachtende violen bij het happy end. Er moest toch ook een liedje zijn, al was het alleen maar het refrein. Al waren het maar 4 regeltjes over Romeo en Julius. Maar daar zijn we niet aan toe. Taboe, taboe. Geen aria's, nooit aria's voor de paria's. Maar over 80 jaar, wie weet, staan er liedjes in de hitparade. Niet alleen maar over zij en hij, maar ook over zij en zij. Liedjes over hem en hem. Zonder aarzeling of rem. Dan speelt elke muzikus, dan zingt iedere romanticus. Heel gewoon, zo is het dus. Romeo en Julius. Parabarapabarapapa. Pabarapapa. Pabarapapa. Romeo en Julius. Dat op de kast staan. Parabaraparapapa. Pabarapapa. Een Belgische kast. Pabarapapa. Ken je de reclame? Meubel, meubel, meubel. Romeo en Julius. Pabarapapa. En wie zit in de kast? Geen applaus. Hier is presentatrice Roos van Akker. Dat zat je wel goed. Dankjewel, Roos. Welkom.